Het is primitief hier. Ja, het is wel primitief. Ik ben pilgrims, dus ze wil ik een beetje Asien. Het mooi wordt dus. Het mij wel, ja. Oorsprong ze wel een hotel boekt. Het is een veelbed. We hebben hier een nachtkastje met een wekker en een lampje. En aan de andere kant hebben we nog een lied zitsie. Verder kunnen ze beneden een keukentje broeken voor koffie en thee. En er is een toilet beneden. Het wordt met washandje bij de wastafel. En dat is het dan. Maar het maakt de Mariakerk in Boetenpost altijd een bijzonder oernachtingsplak. Het idee om de kerk in open te stellen stamt al uit 2018. Toen had een groep mensen bedacht om de route van het Jabekspaad om te draaien van Santiago de Compostela in Spanje naar Sint-Jabek in Friesland. Waard had in het vliegen door de pilgrimsdienst moment van bezinning, nou is de motivatie oors. Het wordt nu steeds meer dat mensen de rest ziekje en wel momenten van bezinning in het mooie landschap. En uw kerken zijn dan een heel mooi onderdeel van zijn route om ook hier even de stilte te ervaren. En zo'n kerk helemaal van jezelf te hebben en daar een nacht te slapen. Het is een prachtige kerk, een oude kerk van 1496. We hebben nog prachtige rouwborden. Nou is het helemaal mooi, omdat ik nog een kriesbeam heb. Het is gewoon een hele mooie kerk.